Afrika is dé bestemming voor je lustumreis. Het heeft alles. Je kunt hier chillen aan het strand. Wildlife beleef je nergens ter wereld zoals hier. De ene cultuur is nog mooier dan de andere en je kunt hier keihard feesten. 12 studenten maakten de overtocht om dit zelf te ervaren. Ze kwamen naar Afrika, gingen op een avontuurlijke pelgrimage, een zoektocht naar de Heilige Graal. Ze wisten niet wat hun te wachten stond en raakten besmet met het Afrika-virus. Dit zijn onze helden en dit is hun verhaal. Dit is Charlie's Tribe. Motorsafari is helemaal ook voor chicks. Motorsafari en dat stukje dat we voor het eerst dat meer zagen, dat ik gewoon over zo'n heuveltje heen kwam en spontaan gewoon van mijn scooter meteen, of mijn motor stilzetten en afstapte en ik moest gewoon vastleggen. Ik moest gewoon even kijken, rustig de hele omgeving in me opnemen, omdat het zo mooi was. We daar gingen zitten, allemaal rond het kampvuur en iedereen ging zitten en was gewoon heel even stil van holy shit, wat was dit een fucking vette dag en wat hebben we vette dingen gezien. 30 graden wakker worden, lekker heet, met zon op je bek. Waar we net over hadden, dat jij in het Mangrovenbos staat, fucking chagrijnig. Ja, dat is echt geweldig. Met z'n allen naar de fucking mangrove ding, ik zat in de modder, ook niet. Maar wel gewoon echt, dat we met z'n allen daar stonden en gewoon gaan, met gereed uit en voor het weten hadden we geen paar biertjes in de handen en ging het weer prima. De party met dat was on fire gewoon. Waar heb je het meest afgezien? Echt nauwelijks, ja. Af en toe even die hitte die dan inslaat. Verder niet. Er wel veel gezien, weinig geslapen. Wat heeft mij het meest verbaasd? Het meest verrast? Dat ik een soort zweet als ik bang ben. Party. We hebben bijna elke avond volgens mij zijn er wel wat biertjes ingegaan bij iedereen. Ja. Dus dat was erg lekker. We hebben lekker gepartied. We hebben zeker lekker gepartied. Wij hebben heel lekker gepartied. Kippenvel, van boven naar beneden. Ik zou iedereen hier wel doen. Komt het in de aftermovie? Dus wel gelachen en is niet gelukt. Hoe dan? Ja, hoe dan? Hoe dan? Hoe dan? Hoe dan? Ja.